Ien voor ien rieden ze van het terrein af. Het personeel had krekt ervoor van de directeuren Sjoerd en Theodor Burggraaf dat alle hoop voor het bedrijf verlen is. De 60 meiwerkers van Burggraaf Bouw kregen van de maand te jaren dat het faillissement deze week onvregen wordt. Hiermee komt een einde aan een lange periode van onduidelijkheid voor het personeel. Wij vregen van de maand zowel het personeel als de directie om te reageren voor de camera, maar dat inwoe dat. De meeste meiwerkers wachten al maanden op haar geld. Uitkeringsinstantie UWV zal dit nooit betalen. Nou, zoals we nu kunnen overzien vallen alle vorderingen binnen die 13 weken. Dus die mensen die gaan er niet direct op achteruit. Die hebben nu niet direct schade. Maar ja, ze zullen worden ontslagen dan door de curator als er niet direct andere mogelijkheden zijn. Dus ja, dit is heel triest. Toch had het lang worden voordat het personeel in actie kwam. Ja, het was heel betrokken personeel. Heel betrokken personeel, goed opgeleid, goed geschoold personeel. Wat echt voor het bedrijf ging. En altijd die hoop heeft gehouden op een goede afloop. Ja, het geld kwam ook steeds weer. Wel te laat, maar het kwam. Dus ja, dan hou je die hoop waarschijnlijk ook. Burggraaf heeft als doel om in heel Nederland kant-en-kleren wendendel te zetten. Er is een soort geld investeerd in nieuwe technieken, als een metselrobot. Maar door de crisis is de viessen te min vraag naar nieuwe huizen. Die plannen zijn fantastisch. Ik heb ook prachtige dingen gezien van Burggraaf en van andere bouwondernemers en ook van industriële ondernemers. Uiteindelijk moet de markt het wel tijdig oppakken om het geld ook weer binnen te kunnen brengen wat je in je investering gestoken heeft. En daar zal de mismatch in zitten. Waasdie komen de meiwerkers bij elkaar om met het UWV te praten en dan krijgen ze mogelijk ook haar een ontslagbrief. De curator moet erna bepalen of het bedrijf verkocht wordt of dat er een terugstart komt.